Brussel is voor mij echt een moeilijk verhaal, want ik ben hier geboren, maar ik moest absoluut weg. Ik voelde me niet goed, de stad was niet inclusief. Ik had veel problemen met deze stad. Ik ben weggegaan. Ik ben naar zoveel plekken gegaan in Europa. En toen ineens moest ik terug. Ik ben terug. En sindsdien had ik niet door hoe makkelijk het zou zijn en hoe fijn en hoe anders de stad is geworden. Hoe de mensen zo weer naar buiten zijn gekomen. Vroeger was alles gewoon wat interessant was, spannend, achter gesloten deuren. Je moest deel van een kring zijn, je moest een netwerk hebben. En nu is gebeurt zoveel op straat, op terrassen. Het is zoveel inclusiever en multicultureler geworden dat iedereen zich goed kan voelen. En daarom blijf ik nu heel erg graag en ik voel me heel gelukkig hier nu. There's so much that we need to share. So send a smile and show you care. Alright. I'll give a little bit of my life for you. So give a little bit, or give a little bit of your time. En mijn liefde voor muziek en film en Brussel is eigenlijk altijd blijven samengaan. En is echt op een bolsterd, zou ik kunnen zeggen, toen ik in de humaniora naar Sint-Jan Bergmans ging. En toen ontdekte ik dat Sint-Jan Bergmans, dat pal in het centrum lag, op loopafstand 10 minuten van een tiental bioscopen. En van toen af aan ben ik dus echt constant naar de cinema beginnen gaan. Hallo, ik ben Jan, ik ben de uitbater van Archipel sinds 16 jaar. In een bruin café in het hartje van Brussel. Qua muziek, dat is jazz, blues. En s'avonds, dat is meer ambiance. We hebben een goede keuze qua bieren. Veel bieren van de streek. En voilà, en we regelmatig zo optreden zo soms, of evenementen. En jullie zijn welkom. Je suis arrivé à Bruxelles il y a 8 ans pour développer mon travail artistique en tant que sculpteur. J'étais très intéressé par la danse contemporaine et que Bruxelles est une véritable plaque tournante pour la danse contemporaine et le mouvement. Et j'ai beaucoup aimé l'esprit belge, créatif, et ça m'a donné envie de venir ici en Belgique. Et c'est ce que j'ai fait. Un baile de dos que va con paz. Si la suma es buena da 3 o más. Otros con el amor calculan interés. Y si lo rompen calculan otra vez. Oye, dime en qué lado quieres estar. Hey. Love, love, love is the only way. Merhaba, benim ismim Gökhan. Genk'te doğup büyüdüm. Tiyatrocuyum, sanatçıyım. Resim falan da çiziyorum. 6 yıl önce Brüksel'e geldim okumaya. Okuldan sonra karar verdim Brüksel'de yaşamaya. Böyle. Je suis d'origine albanais, de nationalité belge. Je vis ici en Saint-Gilles, donc depuis 1999. J'aime beaucoup cette commune,
c'est une commune qui a différentes nationalités, différentes cultures. Je me sens comme chez moi. Et c'est ce qui est bien ici, qu'on a une chouette commune et on se sent comme chez nous ici. J'aime bien Saint-Gilles. When we kiss, my heart's on fire, burning with a strange desire. And I know each time I kiss you that your heart's on fire too. So, my darling, please surrender. So warm and tender, let me hold